Een lang en gezond leven is niet voor iedereen in Rotterdam weggelegd. De gezondheidsverschillen tussen wijken lopen flink uiteen. In Nesselanden worden mannen bijna 81 jaar. In de Tarwewijk halen mannen de 74 niet. Dat is een verschil van 7 jaar. Hoe kan dat? Aan de persoonlijke kant weten we dat opleiding heel belangrijk is. Inkomen, werk hebben en werk houden is heel belangrijk. En je persoonlijke leefstijl. Roken, drinken, veel bewegen, goed eten. Dat speelt een belangrijke rol. Ja, ik ben gezond. Ik probeer gezond te eten. Alleen roken is niet gezond, want dat doe ik toch. Nee, ik heb wat aantal ziekten, dus gezond ben ik niet. Voorbeelden van ongezond leven zien huisartsen in de Tarwewijk dagelijks terug in hun praktijk. Ja, mensen zijn niet bewust. Ik bedoel, mensen komen hier op het spreekuur. Ik heb het een keer meegemaakt. Mevrouw die kwam om 8 uur, mijn eerste patiënt, zette energy drank op tafel en zegt, ja, ik ben zo dik, ik eet niks. Maar ik word gewoon niet dunner. En ze zei, ja, maar mevrouw, wat heeft u nou daar in uw handen? Je bent in Nesselanden ben je meer aan het leven en in Zuid ben je aan het overleven. Huisarts Nabil Bantal werkt in de ongezondste en de gezondste wijk van Rotterdam. Maar de kans is groter dat je hier in Nesselanden mensen vindt die actief bezig zijn met hun gezondheid. En in Rotterdam-Zuid wat minder actief, omdat ze meer bezig zijn met overleven. En dus eigenlijk niet de tijd hebben of de noodzaak inzien tot het veranderen van bepaald ongezond gedrag. Als je aan hen vraagt, ja, wat is nou het belangrijkste voor jou? Dan zeggen ze waarschijnlijk geld of inkomen, hoe heet het, werk. Maar dan zeggen ze niet, ja, mijn gezondheid. Want dat is, zeg maar, kunnen ze niet eens zich mee bezighouden. Dat willen ze wel, maar dat is niet waar ze dagelijks proberen mee bezig te zijn. Is en masse verhuizen naar Nesselanden dan de oplossing? Als het zo makkelijk zou zijn, dan zou iedereen zijn eigen levensverwachting letterlijk kunnen bepalen. Helaas. Hoe krijg je de ongezonde mens van Zuid dan gezonder? Een voorbeeld is stoppen met roken. Het verlengt je leven met 1,5 jaar en voorkomt een hoop gezondheidsklachten. In de Tarwewijk rookt nog bijna de helft van de bevolking, terwijl in andere wijken dat nog geen kwart is. Ik rook is heel slecht. En stoppen met roken? Ja, het is mij niet gelukkig geprobeerd 2 dagen, maar daar kon ik niet volhouden meer. Want ja, het is heel moeilijk als je verslaafd bent in iets, kan je er niet makkelijk vanaf. Die omgeving moet mensen uitdagen om niet meer te roken. Dus wat u betreft een algeheel rookverbod in de Tarwewijk? Ik zou het goed vinden als in alle ruim openbare gebieden in de Tarwewijk, zoals we hier nou zitten, sportveldje, dat je afspreekt op en rond dat sportveldje wordt er niet gerookt, want dit gaat over gezondheid. Hetzelfde geldt voor een schoolplein. Ik vind dat je op het schoolplein niet moet toestaan dat er gerookt wordt. Ja, ik weet niet of dat te handhaven is hoor. Wat ik zeg, het zijn mensen zelf uiteindelijk natuurlijk die besluiten te beginnen of te stoppen. Ouders hebben daar een hele belangrijke rol in. Ik denk dat er inmiddels zoveel overheidscampagnes zijn geweest dat onmogelijk meer iemand kan zeggen dat hij niet wist dat dat slecht voor hem was. Maar je moet het zelf doen. Hè? Dus de overheid kan niet alles voor mensen oplossen. Een rookverbod in de wijk zit er voorlopig dus nog niet in. Rotterdam zet in op werk en opleiding als beste medicijn voor Zuid. Wat betreft de Rotterdamse hoogleraar Lex Burdorf, hoort gezondheid nog in dat rijtje thuis? Ik denk dat in dit soort wijken gezondheid in ieder geval bij de top 3 van het beleid thuis horen. Omdat het niet alleen gaat over gezondheid, maar ook over de consequenties van gezondheid. Ongezonde kinderen doen het minder goed op school. Ongezonde mensen op arbeidszame leven vallen eerder uit het arbeidsproces. Worden werkloos. Ongezonde ouderen vragen veel meer medische zorg. Dus ongezondheid speelt op allerlei factoren door. En daar heeft de gemeente belang bij. Als organisatie, maar ook voor haar bewoners.